Ik heb nog een heel zielig gedicht over een tapier. Voor wie niet weet wat een tapier is, dat is een soort olifantachtige, zo'n klein wezentje met amper oren en geen slagtanden, maar wel een slurfje. En die zag ik toen zitten in Blijdorp in een bosgang. En ja, dat was zo tragisch dat ik hem eigenlijk heb gezien. Ik ben de ogen turend over de rand van een bad in een hinderlaag woon je. Figuren gaan langs en zij spotten tot iedere wond opgedroogd is. Littekenweefsel, door niemand omarmd. Verstopt onder modder verlang je naar moesom van fris regenwoud waar je vroeger nog lag. De vellen zijn oud en het haar is gehavend. Huid glimt van water, maar niet meer van luister. Ik kijk in een oog dat zich droef en verstoten beweegt door een kas die haar barsten verdoopt. Je wakkert je slurf en wrijft melancholisch de pootjes uiteen in het huis in de water. We zouden van geest kunnen wisselen. Misschien dat ons lichaam dan past. Dankjewel.